Nou, moeten ze maar beginnen. Wacht even. Kees van Rooijden doet ook aan sociale media. Ja? Ja. Maar joh, wat geeft deze mij bloed, hè? Hé, vertel. Ja, het vorig jaar informeerde Kees ons uitgebreid over zijn tentleven op vakantie. Net zo spannend als 50 tenten Gries. En wie was het dit jaar dan met Kees zien weblog? Niks vakantie. Alleen maar Floriade met de klok sleet. Kijk maar hier wat er op zijn weblogjes af heeft. Dat er op zijn weblog stond. Teegedronken met Geert Wilders en president Erdogan van Turkije. Gezellig. Dus... Wij hebben natuurlijk als Partij van de Blieren ook een motto. Want wat stelt ze in de politiek nou nog voor zonder een geweldig, fantastisch en krachtige boodschap? Ja. Zoals bijvoorbeeld wat ze in Den Haag doen, bruggen slaan. Nou ja, die hebben ons wel geslagen zeg. Maar wie gaat zelf de box ophalen en wel op de volgende wijze? Wat moeten wij nog bij Hors? Wij willen een vrijstaat Krubbevos. Als Partij van de Blieren willen wij ons dorp vernieuwen. Wij houden ons eigen box omhoog, zien zelf baas, in onze prachtige parel aan de Maas.